Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Jawel, kijkers van Kulturu TV, nono de mi vast in een file. Hier aan de van het Hogeruitstraat. De stoplicht Neroko. Overal zit onder water. En het mooiste van alles, de gaten maken het moeilijk om dus voorbij te kunnen rijden. Je ziet hier, ik sta al een kwartier hier. Die trekker wil voorbij, maar hij kan niet. En oh, kijkt u daar. Dus het is echt een moeilijk moment tegen, daar ook een file. Overal zit er water. En de gaten, mensen worden boos, mensen schelden elkaar uit, de anderen slaat. Raam en al. Als je dat heftig zien zo in een foto nono de. Eén kleine mistake en ja, je raakt iemand. De trekker probeert maar en hij is wel dicht bij mijn auto hoor. Om naar voren te rijden. Zo. Het is een beetje heftig, want ik ben bang. Ik ben bang dat hij dus mijn auto kan raken. En het lijkt er wel op. Dit is wat wij dus, waarmee we te maken hebben elke dag. Ik ben wel vreselijk bang hoor. Want hij moet een grote bocht beschrijven, maar hoe alle auto's dus in de weg staan, gaan die trekker niet voorbij. Deze mensen maken dus een goede keuze om terug te rijden, zodat wij dan vrij kunnen. Maar ik kan niet naar achter, want trekker dus. Je ziet het verkeer via en het is momenteel 4:30 in de middag. En het is nu wat rustiger. De verkeerslichten werken niet zoals ik dan eerder aangaf. Een tijdje deed het wel, maar nu niet meer. Even kijken. Ook de bussen rijden heel agressief. Ik zie nu pas dat er een agent daar staat, maar zoals je de straat ook ziet, het zit vol met water. Ik weet nou ook niet waar. Dat was een gat. Dus het is hectisch. Het heeft geregend, net geregend en de straten liggen al onder water. Je kunt dus niet zien waar de gaten zijn. Daar ging mijn auto ook weer in een gat. Kijkers, rijden jullie voorzichtig in het verkeer en het komt dus hopelijk goed met Suriname.
mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.culturo.com for the generation.